en HTSM Oost. Om deze prachtige locatie Veerkracht. Heel even kort schetsen. Wat doen we hier? Het topsectorenbeleid heeft een aantal wetenschappelijke centers of excellence aangewezen. Een aantal praktijkgerichte centers of expertise. En ook nog een aantal centra voor vakmanschap. Dat gaat dan in het Nederlands. In het Centrum voor Techniekonderwijs wordt onderzoek gedaan naar de keuzes die jongeren en kinderen maken voor beta of niet. En in HTSM, High Tech Systems en Materialen, doen we onderzoek die de innovatiekracht van Nederland, Overijssel, van de industrie kunnen verbeteren. Daarom zijn we hier vandaag. Waarom sta ik hier? Mijn naam is Jasper van Kuik. Ik ben vandaag uw dagvoorzitter. Ik heb industrieel ontwerpen gestudeerd in Delft en daarna ben ik daar gepromoveerd. 2 weken voor mijn promotie won ik het cabaretfestival Kamaretten. En toen heb ik besloten om én in de techniek te blijven en het theater in te gaan. Ik toer inmiddels, volgend seizoen ga ik toeren met mijn derde theaterprogramma. Dus als u nou denkt, het is onzin wat hij praat, dan is de cabaretier in mij. Als u zegt, het is saai, dat is dan de wetenschapper in mij. Dan weet u een beetje hoe het ervoor staat vanavond en krijgt mijn rector bij de TU geen probleem. Goed, we hebben veel techniek en interactiviteit vandaag. Allereerst, u heeft op uw stoel een briefje gevonden met erop een QR-code. Iedereen die niet weet wat een QR-code is, hoort dit ogenblikkelijk even op te gaan zoeken op een dag over techniek, dames en heren. U kunt dit scannen. U kunt namelijk straks meepraten via Twitter of via sms. We gaan namelijk stemmen. Er komen stellingen langs. U kunt kiezen A, B of C. U kunt ook via sms of Twitter kunt u uw mening geven over lezingen. En over dan bij voorkeur over de inhoud, niet over iemands interpunctie. We gaan dat natuurlijk op een speciale manier onthullen. Dit is geen check. Dit is de check die geen check mag heten. En wat u ziet is niet het doek waarachter het bedrag staat. Op dit doek staat het bedrag. Dit is thermochrome inkt. En deze, als deze verwarmd wordt tot zo'n 30, 35 graden, dan verandert die van kleur. Er komt hit aan te pas. Dus, aan u. Om te laten zien hoe goed u bent met techniek, er komt een verfstripper. Nee, we noemen het geen föhn hier. Ik begin aan die kant. Ik kom deze achterkant. Het is geen föhn, het is een verfstripper, dames en heren. Mannen hebben geen föhn, mannen hebben een verfstripper. Die gebruik ik dagelijks. Kijk hoor. Hij vindt het Theo, die heeft er dichterbij? Heel systematisch, heel mooi. Ik zie alleen nog niks. Dames en heren, voor de mensen voor wie Theo recht voor zat. Ja, ik zie een nul. Ik zie een nul, dames en heren. Ik zie nog een nul. Even spannend maken. Het zijn veel nullen voorlopig. Ja, het is nog niks. Op een gegeven moment kan dat wat worden. Nu gaat het, ik zou even... Heel prettig. Goed. Ja, aan de rechterkant van de zaal krijgt u enig zicht. Ja. Ik zou... 6 nullen. Nou, dat klinkt goed. Ja, ik zie daar staan 3 miljoen. Ja. Dat is geen vervelend bedrag. Miljoen. Bestaande infrastructuur rondom techniek, dat we partners bij elkaar samenbrengen en dat we focus en samenhang brengen in een heleboel initiatieven rondom techniekonderwijs. Dankzij de beide centra beschikken we in de toekomst over meer young professionals die kennis op het gebied van high-tech systemen en materialen omzetten in nieuwe producten, technologieën en diensten. Ik zou ondernemingen mee willen geven om vooral mee te doen. Zij hebben specifieke expertise, die hebben wij als onderwijs ook. Ik ben ervan overtuigd dat we nu de handen in moeten slaan
om structureel het tekort aan technisch personeel op te lossen. Twee centra, één doel. De toekomst van Nederland. Een toekomst die we samen zullen grijpen. Dankzij de techniek. Klappen hoor, dames en heren. Dit was ook de officiële onthulling van de namen van de centra. Tech Your Future en Tech for Future. U zag in het filmpje al de twee directeuren van Tech Your Future, Jos Brunninghuis en Peter Slegers. Afgelopen donderdag is officieel bekend geworden dat Alexander Jansen directeur van Tech for Future zal worden. En ik wil graag Alexander heel even naar voren vragen, want hij zat niet in het filmpje. Ja. Kent u hem wellicht van zijn bijdrage aan De Wereld Draait Door, Nieuwsuur en Pauw en Witteman. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Vincent Ike. Dank u wel voor de uitnodigingen voor de inleiding. Ik moet even deze boel verbouwen hier, want ze hebben hier een soort arena gemaakt. En daar hoor ik dan in te staan, geloof ik. Dan gaan we het eventjes zo aanpakken. De techno heeft mij een fijne kabel gegeven. Waarom die dingen nodig zijn, is inderdaad opvallend. Ik heb het wel eens zo gezegd dat God heeft de computer uitgevonden en de duivel de connector. Maar goed. Ja, terwijl ik bezig ben met sleutelen, dames en heren, kunnen we misschien eventjes herinneren aan een uitspraak die mij onder ogen kwam vanwege een van de opmerkingen hier vooraan over perceptie en dergelijke, over de exacte vakken. En dat kan ik wel vertellen, omdat ik uit Leiden kom. Er staan twee rechtenstudenten met elkaar te praten, zegt de ene rechtenstudent tegen de andere. Het is maar goed dat die natuurkundigen zo hard moeten werken, want als ze straks bij ons in dienst komen, zijn ze vast goed ingewerkt. Een beetje is dat wel waar. Nou, we gaan eens kijken of dit aan te sluiten valt. Het zal best lukken, denk ik. Zo. Of ja, het was een onderdeel van mijn verhaal is natuurlijk dat het over plaatjes gaat. Want je bent geen astrofysicus om alleen maar formules te laten zien. Ik ga even naar de technische mensen kijken of dat lukt. Nou, dat gaat wel. Als u vragen hebt, moet u dat hardop zeggen hoor. Want dan heeft iedereen er wat aan. Ja. Goed. Nou. Laten we eens kijken. Ah. Wij live schakelen naar de uitslag. Dat we hem live zien oplopen of wachten wij nog even? Wij wachten nog even tot het oploopt. Vertel ik u ondertussen dat er ook een app is speciaal van vandaag. Door het middel van het scannen van de QR-code krijgt u deze. Kunt u die automatisch openen op uw smartphone. Toevoegen aan het homescreen en dan ziet u informatie over de lezingen, over de sprekers. We zitten inmiddels op 24 stemmen. 1/6 van de mensen heeft gestemd, dames en heren. Ik vind dat dat beter kan dan de mensen die moeten spreken. Die moesten hun telefoon uitzetten, dus die kunnen helaas niet stemmen. Het is natuurlijk een proefstemming dit. 27, het gaat goed. Ik krijg dan toch het gevoel als we een zaal met middelbare scholieren hadden gehad dat het sneller was gegaan. Dames en heren, probeert u nog even te stemmen. Ondertussen, ik stel de uitslag even uit. Ik wil toch graag dat iedereen even probeert om te stemmen, want dit gaan we de hele dag lang doen. Dus het is prettig als u nu even uitzoekt hoe het werkt en dat we dat kunnen zien. We gaan door naar Sam Verwaaien, de eigenaar en bedenker en bouwer van Veerkracht. Sam, als ik je uit mag nodigen, van harte welkom. En ik ben blij dat ik het techniekcongres mag huisvesten. En mijn voorliefde voor techniek is denk ik een van de redenen dat jullie hier zijn. En jullie zien achter hier een scherm van 20 meter breed. En dat is niet omdat de klant ernaar vroeg, maar omdat ik het zelf gewoon heel erg gaaf vond. En nu vindt mijn klant het ook nog heel erg leuk. Een van de dingen waar ik die tegenkwam toen ik dit scherm erin ging maken van 20 meter. Of eigenlijk had ik een mooi uitzicht. Toen moesten we gaan presenteren met tegenlicht en dat soort toestanden. We hebben daar een oprolbaar scherm gemaakt. En toen hingen mijn kroonluchters in de weg. Ik denk, nou, dan moeten die ook weer omhoog. En uiteindelijk kregen we een heel geavanceerd stukje voordat we een presentatie konden beginnen. Hele pand, alles is geautomatiseerd. Alles kan met de telefoon aan en uit. We hebben een biomassacentrale waarmee we ons pand verwarmen. En ik heb Veerkracht vorig jaar het Centrum voor Duurzaamheid genoemd.
En toen ik dat zo genoemd had, echt alleen maar zo genoemd had, toen had ik alle partijen in Nederland in huis die geïnteresseerd waren in het woordje duurzaam. Dus alle energiemaatschappijen, alle netbeheerders, alle autoverkopers of auto-importeurs. En het leuke ervan is dat ik met die mensen vrijwel direct de discussie aanging van nou, wat is dan nou precies zo duurzaam aan het pand? Alle technieken die we hier hebben, die zouden we duurzaam kunnen noemen. Alleen wij geloven dat het gebruik van de techniek en het draaien van het pand op het noorden, dat dat duurzamer was als het installeren van de biomassacentrale. En dat is een leuk spanningsveld waar je dan in terechtkomt. Mijn verhaal hierover, dat duurt een half uur, maar ik heb 3 minuutjes de tijd gekregen, dus dat zal ik jullie besparen. Ik hoop dat jullie een fijn en prettig verblijf hebben en dat jullie zullen genieten van de techniek die we hier allemaal voor jullie klaar hebben staan. En als jullie vragen hebben, ik loop hier wel ergens rond en dan hoor ik dat graag. Ik wens jullie heel veel succes met jullie bijeenkomst en ik ga het woord teruggeven. Dankjewel, Sam. Dan stel ik... We gaan gelijk door naar de volgende stelling. Overijssel heeft geen andere keuze dan in te zetten op techniek. U mag stemmen. A. Oneens. De provincie heeft een keuze gemaakt, maar niet exclusief voor techniek. B. Eens. De provincie onderschrijft de Human Capital Agenda en het Techniekpact en investeert fors in techniekinnovatie en techniekonderwijs. C. Als de provincie het bedrijfsleven als economische motor serieus neemt, dan is techniek de enige juiste keus. En terwijl wij zo langzaam stemmen, zijn er al opmerkingen uit de zaal naar aanleiding van deze stem. Mensen die hun antwoord de behoefte voelen om hun antwoord toe te lichten. U bent of heel bescheiden, of u bent heel druk met de telefoon. Dat kan natuurlijk ook. We zitten op 40 stemmen. We gaan over naar de uitslag. Ik ben benieuwd. Techniek is de enige juiste keuze als het bedrijfsleven... Als de provincie het bedrijfsleven als economische motor serieus neemt. Nou, ook dat is zeer prettig. Iemand een reactie hierop? Waar is... Ja, onze gedeputeerde. Nou, ga pakken heel even mijn microfoon erbij. Wat vindt u ervan? Daar kiezen en als je niet kiest, dan verlies je. Oké, ja, dank u wel. Kijk, dat is een mooi moment. Waar we vandaag zijn, de centers of expertise, en dat staat of valt toch met een stukje keuzes maken en financiering. Dus, dan wil ik hier even op het podium vragen. Theo Rietkerk, u hoorde hem net, gedeputeerde van de provincie Overijssel. Wim Boomkamp, voorzitter van het CVB van Saxion. Albert Cornelissen, voorzitter van het college van bestuur van Windesheim. En Ed Brixma, rector magnificus van de Universiteit Twente. Heren, als ik u uit mag nodigen. Hier. Laten we het hiervoor doen vooral, zo achter een tafel. En dan zijn er ook nog wat heren die komen hier aan met een check die we geen check gaan noemen. We gaan straks kijken naar het bedrag dat de provincie hierin investeert in dit programma. De provincie is niet de enige, neem ik aan. Nee, heel belangrijk is dat partners bedrijfsleven zelf investeren, ook de kennisinstellingen. Maar de provincie Overijssel heeft een mooie duit in het zakje gedaan, waardoor... Ja, de verbinding gelegd kon worden om ook van start te gaan. Maar je doet het samen. En dat is ook heel mooi dat we daarom hier samen zijn. Ik zag dat de overheid, de Rijksoverheid, ook nog investeert. Dus het is allemaal een behoorlijke financiële slagkracht die erachter zit. Ja, dat is ook nodig. Soms moet je een klein visje met elkaar uitwerpen om bij de Rijksoverheid ook steun te vinden. Maar wat ik belangrijker vind dan het geld is dat het inhoudelijk programma dat staat... Er is een goede samenwerking ook met het bedrijfsleven. En wat ik heel belangrijk vind, de kennisinstellingen die hier staan, Saxion, Windesheim, maar ook de Universiteit Twente, die hebben elkaar heel goed gevonden op die agenda. Dat is wel een voorwaarde ook voor ons geweest om dat te doen. En wat heel mooi is, je hebt ze net al even genoemd, de Centra voor Vakmanschap. Ik hoop dat we na de zomervakantie ook in Twente kunnen zien dat die hele lijn, klaar is. Dus vanuit het VMBO, het ROC, om het zo maar te zeggen, met bedrijfsleven, met Saxion, om te werken aan techniek, om aansluiting te hebben met bedrijfsleven, om de business case rond te krijgen, zoals dat heet, samen met de inzet en ook de middelen van kennisinstellingen en bedrijfsleven zelf. Maar dit is het bedrag dat alleen al de provincie
erin steekt. De provincie Overijssel steekt 3 miljoen euro in die twee centra of expertise. Okay. Klopt. Nou, ja. Ik denk dat u daar een heleboel mensen heel erg blij mee heeft gemaakt. Inclusief uzelf. Ja, maar ik hoop vooral dat we die jongeren die uiteindelijk ook moeten deelnemen aan deze programma's, dat we die gaan blij maken. En de werkgevers die zeggen, we hebben het tekort aan technisch personeel. En dat we dat zeg maar samen, dat die mismatch, dat we die kunnen opvatten. Dus los van of wij blij zijn, het is mooi. Maar vandaag ook waardering en ook een uitnodiging voor de mensen buiten die vooral straks gebruik moeten maken van die programma's. Het is een middel om een doel te realiseren. Precies. Precies. Dan is het nu natuurlijk tijd voor ons fotomoment. Dat snapt u ook. Ja, ja. Dames en heren, even geduld. Ja, ik moet toch even de föhn weer terug, de verfstripper weer terugvragen. Want we gaan dat bedrag willen we natuurlijk wel zien. Heren, ik stel voor dat twee van u een verfstripper pakken. En de fotograaf is daarachter. En dan, ik zou zeggen, twee aan elke kant. Ik vind dat jullie de verfstripper. Zal ik aan deze kant komen? Wie is het langs de snoer, deze? Nou, kom maar. Ja. Zet u nog even de verfstripper aan, zodat we het bedrag nog beter kunnen zien. Precies. Het is hele gevoelige inkt. Namelijk. Ik krijg geen licht. Deze. Mooi, hè? Ja, het lijkt erop dat u dan wel een föhn te pakken heeft. Goed, nou, heren, daar is de camera. Ik stap even opzij. Nou, het is helemaal mooi. Ja, het is helemaal. Kijk of je dat doek nog in brand kan krijgen. Dat is, Lucifer, toch? Volgens mij is het goed. Volgens mij is het goed zo. Ja, we zijn klaar, hè? Mooi, dank u wel, heren. Nederland is in transitie. Productie in het Verre Oosten, engineering in Overijssel. Er ontstaat de komende jaren een groot tekort aan technische mensen. Om dit tekort tegen te gaan en om van onderwijs naar kennisinstelling te groeien, moeten we samenwerken. We zetten in op een intensieve samenhang tussen ondernemingen, onderwijs, onderzoek en overheid. Dit komt allereerst samen in het expertisecentrum voor high-tech systemen en materialen Oost. Een samenwerking tussen Saxion en Windesheim. Voor het Center of Expertise, HTSM, van Windesheim Saxion zijn twee aanleidingen. De landelijk benoemde topsector HTSM als een belangrijke motor voor de Nederlandse economie. Het tweede is dat de hbo's zijn uitgedaagd om een profilering te kiezen, een speerpunt. Dat hebben beide hogescholen gedaan op HTSM-gebied wat past bij de regio. Het doel is jonge mensen te interesseren voor de techniek en hoog gekwalificeerd op te leiden. Minstens zo belangrijk is het midden- en kleinbedrijf te helpen met de innovatie die voor hun nodig is. Dit initiatief biedt bedrijven directe toegang tot de expertise van de beste kennis- en onderwijsinstellingen, onderzoeklabs en innovatiecentra. Een florerende technieksector kan natuurlijk niet bestaan zonder voldoende goed opgeleide technici. Het tweede behoefte van het MKB. Dus het onderwijs heeft onvoldoende beeld van de actuele behoeften van het MKB. A. Eens. Het onderwijs werkt nog te verkokerd en binnen strakke wettelijke kaders. Eens. Het bedrijfsleven en onderwijs moeten samenwerken in de vormgeving van studies. C. Oneens. Maar het bedrijfsleven moet haar HR-behoeften beter communiceren. Nou. Ben ik benieuwd, kunt u gaan stemmen? En dan ga ik ondertussen de deelnemers van de paneldiscussie uitnodigen. En we dachten, nou, als ze hier toch zijn voor het onthullen van de cheque, dan kunnen we ook wel uitnodigen de heer Theo Rietkerk, gedeputeerde van de provincie Overijssel. De heer Wim Boomkamp, voorzitter van het college van bestuur van Saxion. De heer Albert Cornelissen, voorzitter van het college van bestuur van Windesheim. En de heer Ed Brinksma. Het lijkt bijna een opzetje, heren, dat u ook in de paneldiscussie... Kom naar voren. Nu mag u achter de tafels plaatsnemen. We hebben een prettige De Wereld Draait Door-achtige opstelling genomen. En nou ben ik benieuwd, kunnen wij de uitslag van de stelling meelaten lopen? Dat MKB onvoldoende
eens. Het bedrijfsleven en onderwijs moeten samenwerken in de vormgeving van studies. En dat wordt gekoppeld aan dat het onderwijs onvoldoende beeld heeft van de actuele behoeften van het MKB. Dan zitten daar de provincie en de universiteit. Universiteit, daar verwacht je sowieso van dat ze daar geen beeld van hebben. Dus dat komt straks bij u. U zit daarbij met een HBO. Dat krijgt u voor de voeten geworpen. Wat vindt u daarvan? Nou ja, het zou aanmatigend zijn om te zeggen dat wij voldoende of een heel goed beeld hebben van de behoeften binnen het MKB. Ik weet wel dat we enorm investeren in de relatie met het MKB. En dat wij van alles doen, en dat hoort denk ik ook bij het hoger beroepsonderwijs, om die relatie met het MKB zo goed mogelijk te krijgen. Ja. En dan merk je inderdaad dat het moeilijk is om de exacte match tussen wat de behoeften daar zijn, wat de vragen daar zijn, wat de problemen daar zijn die je op wilt lossen en de wijze waarop wij daarin kunnen samenwerken. Om met die nieuwe werkelijkheid, die wij geen van allen kennen, goed om te kunnen gaan. Daar komt het woord competenties weer om de hoek kijken. Nee, wat Ed zegt klopt gewoon. Vrij recent dus zijn er twee filmpjes naast elkaar gezet. Er is net de nieuwe paus benoemd en de vorige paus. Dan staat dat hele Pietersplein staat vol met mensen. De vorige paus, een zwart plein. En het huidige plein lijkt alsof iedereen een kaarsje in zijn hand heeft. Maar dat zijn alle mobiele telefoons waarmee mensen foto's knippen en videofilmpjes maken. Daar is een gat van een paar jaar tussen. Dus je moet onderwijsprogramma's samenstellen die mensen toe in staat zijn om te gaan met de veranderde situatie. Precies, precies. Maar dan zullen wel nog bepaalde aspecten van die opleiding zijn die gelijk blijven. Waarvan je verwacht dat het ook in de toekomst waardevolle vaardigheden zullen zijn. Wat wij doen, en ik denk dat het bij de universiteit niet anders is, is dat de competenties zijn heel belangrijk en de verbinding is goed als je luistert. Maar ook in de eindfase zijn al die studenten lopen rond op die bedrijven. Waarbij ze weer met nieuwere technologie dan soms wij in huis hebben. Nou, wij moeten alleen zorgen dat onze docenten daar ook verstand van hebben. Ja. En die schakelingen kunnen maken. Nou, dat doen we volgens mij redelijk goed. Nou, dan hou je elkaar redelijk in balans. Okay. Maar we hebben wel een eigen verantwoordelijkheid in het opleiden. Ja. Meneer Rietkerk, hier wordt iets het onderwijs voor de voeten geworpen. En we hebben niet genoeg oog voor de behoeften van het MKB. Wat zou u nou bij het bedrijfsleven neer willen leggen? De provincie doet een behoorlijke investering. Het Rijk doet een behoorlijke investering. Wat vraagt u nou binnen dit programma, binnen deze programma's, van de ondernemers, van het bedrijfsleven? Ja, 2 jaar geleden, toen ik zeg maar, met de economie in Overijssel bezig mocht zijn, hebben we met zo'n 350, 400 ondernemers die agenda opgebouwd. En wat er eigenlijk en ook met de kennisinstellingen vertegenwoordigen, wat we daar hebben gezien, is dat de gezamenlijke zoektocht, om dat scherp te krijgen, dat ondernemers daar behoefte aan hebben, maar ook het onderwijsveld en de kennisinstellingen. En wat wij, zeg maar, denk ik, qua verbinding goed georganiseerd hebben, is dat het bedrijfsleven niet is stilgestaan, maar we hebben gezegd, als jullie de agenda maken met de kennisinstellingen, uitdaging om dat gewoon met zeg maar, de tijd mee te ontwikkelen. Maar dat bedrijfsleven, als ik het goed begrijp wat u zegt, is bedrijven moeten niet kijken naar het specifieke probleem wat hun bedrijf heeft. Maar ze moeten kijken met de hele sector. Hebben wij met z'n allen dit probleem? Ja, maar dat is gebeurd. Hè? Dus zeg maar de vraag van welke sectoren, die is beantwoord. De vraag vervolgens, welke mensen heb je daarvoor nodig? Welk menselijk kapitaal? Ja, we hebben de Human Capital agenda daarvoor bedacht. Maar als ik met studenten spreek of met anderen, zeggen ze, praat nou eens gewone taal. Nou, dat is gewoon een mismatch tussen vraag en aanbod op de techniek. En wat betekent de Human Capital agenda in normale taal? Nou, dat is heel belangrijk dat je de mensen en de talenten maximaal inzet om de vraag die vanuit het bedrijfsleven is, om die te faciliteren. En er is vraag en de Human Capital Agenda geeft daar antwoord op en die is niet opgezet door alleen de kennisinstellingen, maar juist ook weer in hele goede afstemming met dat bedrijfsleven en de overheden die moeten faciliteren. En daarom maken wij een goede kans, niet alleen om rijksmiddelen en Europese middelen ook, want dat komt er straks ook aan binnen te halen, omdat we nu dat zei Wim Boomkamp net, we hebben gezamenlijk gewoon een agenda opgezet, ieder vanuit zijn eigen verantwoordelijkheid, maar niet alleen kijken naar jezelf, maar juist kijken naar wat er maatschappelijk zich beweegt. Ik ga even kijken wat er op Twitter gebeurt. Of we hier vragen hebben. Gefeliciteerd Alexander, ja, daar zijn we geweest. Zijn er vragen vanuit de zaal? Voor de heren. Ja, daar. Waarom zit er geen bedrijfsleven in het panel? Iemand van het bedrijfsleven in de zaal? Jazeker. Ja, ik zag het. Nee, ja, dat is een hele goede vraag. En ik denk dat we een beetje in het antwoord. Heeft u? Ja, er was een meneer die eigenaar was van een groot staalbedrijfconglomeraat. Dus er zijn ondernemers in de zaal. Er zijn ondernemers in de zaal. We hebben ze alleen niet in het panel, mevrouw. Dus we moeten gewoon straks keihard met elkaar gaan. Nou, we hadden anderhalve
week geleden de kick-off van de Human Capital Agenda. Daar waren veel bedrijven bij aanwezig. Die hebben veel matching gemaakt met de Centers of Expertise, met de andere projecten die we daarin doen. En dat is natuurlijk wel heel belangrijk, dat we het samen doen, dat ook het bedrijfsleven, dat we die verleiden om de vragen die zij hebben, of het nu om innovatie gaat of de match met opgeleiden, wat het ook maar mogen zijn, dat we dat goed met elkaar doen. Dus het is wel een wezenlijk punt wat hier op tafel komt. Ja. Kan ik daar nog iets over zeggen? Want als wij ons nou concentreren op het MKB, dan zie je ook vaak dat daar het probleem ligt. De grote bedrijven hebben genoeg resources om mensen vrij te spelen om aan dit soort agenda's en dingen mee te doen. Als je een klein MKB bent, dan ben je gewoon bezig om je geld te verdienen. Dan kun je niet de hele tijd in panels zitten en laten we zeggen aan die discussies meenemen. Want het gaat om het overleven van je bedrijf. Een van de grote puzzels die moet worden opgelost in de effectieve samenwerking met het MKB, is dat voor een grote groep het moeilijk is om hier tijd en ruimte voor te maken om in deze discussie betrokken te worden. En het goed regisseren van die discussie vergt eigenlijk ook nog wel wat aandacht, want dat is niet zo makkelijk. Dus dat is een punt om op te pakken. Ja. Oké. Okay. We gaan naar de tweede vraag waar het publiek mee kan stemmen. De overheid stimuleert de early adopters, niet de echte techniekduwers. A. Oneens, de overheid investeert juist breed ten behoeve van de technieksector. Oneens, juist de techniekduwers profiteren optimaal van de ontwikkelingen. C. Eens, de overheid is gericht op innovatie, minder op bedrijven waar het geld wordt verdiend. Alsof dat elkaar uitsluit, maar ik stuur u verder niet. Even kijken, dan ben ik hier benieuwd. Bent u hier in het panel even stemmen A, B of C? Welke stemmen zijn er voor A? U mag daarna nuanceren, hè? Dat weet u. A, is dat een hele kleine A? Ja, dat is een hele kleine A. Eigenlijk moet ik zeggen, bij alle vragen ben ik het met alle antwoorden. Er staan 6 bedrijven uit dit gebied. En een deel van dat geld is bedoeld in de interactie met de mensen die hier in de zaal zitten, om die 6 omhoog te krijgen. Want uiteindelijk moet er geld verdiend worden. Dat is ook goed voor hogescholen en universiteiten, want meer geld is meer belasting. Dus u zegt innoveren en MKB, kleinere bedrijven sluiten daar helemaal niet uit. Er zijn ook midden- en kleinbedrijven die kleine stappen zetten, die voor dat bedrijf ook als innovatie worden gezien. En voor beide stappen heeft de provincie middelen gezet, want er is nog een fonds waar vouchers zijn en waar in principe geld staat voor bedrijven die echt een investment kunnen doen die zich weer terugbetaalt, zodat dat refund revolving is. Ja. Nou, ik denk als wij daar een bijdrage aan kunnen leveren, leveren je op 2 manieren een bijdrage aan innovatie. Dus een kleine stap, waardoor je behoud kunt hebben van werkgelegenheid of het bedrijf kan blijven overleveren, tot volledig nieuwe producten en diensten waar je de markt mee kunt veroveren. Okay. Dus ik ga voor A. Waar gaat u voor? A. Als je kijkt naar de praktijk, dan zie je dat 1300 MKB-bedrijven in Twente hebben meegedaan op zeg maar de innovatieagenda de afgelopen 3-4 jaar. 1300. Dus niet alleen maar grote bedrijven. We hebben zeg maar 2 jaar geleden zijn begonnen om dat breder te trekken, om te kiezen voor een aantal sectoren. Ik heb de 4 genoemd, waaronder high-tech systems en materialen. En wanneer je die keus maakt, hebben we gezegd, naast de kennis en de talentontwikkeling heb je ook open research centra nodig, waar een MKB'er met een foutje van maximaal 10.000 euro geholpen wordt om dat product waar hij normaal geld voor had om aan research en development te doen, om daar een steuntje in de rug te krijgen en zelf ook 50% te betalen, waardoor die producten verder komen, waardoor uiteindelijk die business gaat draaien, want dat is de bedoeling. Dus waar we nu over spreken is een hele belangrijke schakel in die infrastructuur, maar wat er om ons heen gebeurt met heel veel MKB'ers op dit moment, die zijn allemaal allereerst neus boven water houden en vervolgens helpen we ze om dan zeg maar zo'n research and development project te doen. En mocht er dan business komen, dan kunnen ze gebruik maken van de grote fondsen die bij PPMO staan of anderszins, waardoor je uiteindelijk... Ik zie een verdeeld beeld tussen A en C. Was er iemand van u die C had? Nee, maar het misverstand, daarom begon ik daarmee. Het beeld wat soms gezet wordt door of media of anderen, die zeggen alleen een aantal grote bedrijven profiteren van de innovatieagenda. Dat is gewoon lariekoek. Als je kijkt naar de feiten, 1300 MKB-bedrijven hebben daarvan geprofiteerd. En daarom is C een beetje onbenullig. De overheid is gericht op innovatie, minder op bedrijven waar het geld wordt verdiend. Die 1300 MKB-bedrijven verdienen gewoon geld met innovatie. Ja, het sluit elkaar niet uit, zeg maar. Innovatie is niet een verlieslatende activiteit. Mag ik toch nog een ander geluid laten horen? Ik zou het een hele grote A willen geven. Natuurlijk wordt er bezuinigd, dat weten we allemaal. Het gaat ontzettend slecht in dit land. Dat moeten we vooral niet te veel roepen, maar dat weten we wel. Maar als er nou 1 thema is waar zowel de landelijke overheid als de provinciale, als de lokale overheid in investeert, niet altijd in geld,
maar ook wel in stimuleren, in faciliteren, dan is het techniek in de meest brede zin des woords. Okay. En ik vind dat we die focus in ons land heel erg scherp hebben op dit moment. En het moet de kracht van onszelf zijn om dat in te koppen. Oké, okay. Ik ga door. We gaan weer een derde vraag opgooien en daarna gaan wij even door met iets anders. Hedendaags onderwijs richt zich op de individuele behoeften van jongeren en niet op de economische toegevoegde waarde. A, oneens. De arbeidsmarkt zorgt er wel voor dat er vanuit onderwijs een goede aansluiting bestaat. Kwestie van vraag en aanbod. B, oneens. In de vormgeving van het curriculum en het bepalen van het volume is het bedrijfsleven nauw betrokken. C, eens. Het onderwijs richt zich primair op de individuele behoeften van een student. U mag weer stemmen, dames en heren. Als er een vraag is uit de zaal, u mag nu input geven voor deze discussie. CBS heeft dat ook heel lang beweerd. Dan zou er ook geen tekort aan doktoren in Afrika zijn en dat soort dingen. Dit is een hele korte redenatie die gewoon niet per se... Maar wat klopt er niet in die redenatie dan? In die redenatie kan er wel eens zijn dat het probleem juist is dat je met z'n allen dat geld er niet in wil stoppen. Dus er stelt zich een ander evenwicht in. Het is heel goed denkbaar dat je dat doet, maar het is niet zo dat dat automatisch wordt rechtgetrokken. Zeker niet in een toch iets meer gereguleerde economie zoals we die in Europa kennen. Misschien in een extreme marktgedreven situatie dat je dat zou kunnen doen. Maar in het algemeen ligt dat allemaal veel ingewikkelder en kun je die conclusie helemaal niet trekken. Ik zeg al, dan zouden we dus ook concluderen dat er genoeg artsen in Afrika zijn. Bovendien is de vraag of geld, salaris, de motiverende factor is voor studenten die kiezen... om voor de techniek of een andere beroepsgroep te kiezen. Ik geloof daar helemaal niet in. Wijst onderzoek ook uit dat uiteindelijk hetgeen je verdient of de secundaire arbeidsvoorwaarden niet de motiverende factor is. En nou gaat Tech Your Future, daarbinnen gaat onderzoek gedaan worden naar het techniekpad. De keuzes waar kinderen eigenlijk vanaf hun jongste jeugd voor staan en die ze uiteindelijk wel of niet tot een carrière in de techniek leidt. Kunt u wat schetsen? Wat voor onderzoek gaat daar gedaan worden? En wat zijn nou belangrijke momenten in dat keuzeproces? Ja, we gaan onderzoeken en niet alleen onderzoeken, ook programma's ontwikkelen om kinderen vanaf hele jonge leeftijd op de een of andere manier in aanraking te brengen. Wat mij betreft, het stond net al op het scherm vanaf 2 jaar. 2 jaar? Omdat vanaf jonge leeftijd kinderen beïnvloed worden voor wat ze later doen. En ik denk dat het heel belangrijk is dat in onderwijs vanaf de jongste leeftijd... Ja, er mensen zijn die een voorbeeld zijn waarmee kinderen zich identificeren als het gaat om de techniek. Als je dat op dat moment niet doet, als je dat pas doet op het moment dat je kiest in het HAVO of het VWO of in het VMBO, ben je te laat. Okay. Dus je moet vanaf jonge leeftijd moet je aandacht besteden aan op welke manier kunnen wij jonge mensen in aanraking brengen met techniek. Van de overheid is dat wetenschap en techniek ingevoerd gaat worden in het onderwijs. Ik vind dat een hele goede stap, maar wij moeten ook de mensen opleiden om die rol te kunnen vervullen, om dat op de goede manier daarover de bühne te brengen. Oké. Okay. Nog een ander belangrijk keuzemoment in dat techniekpad? Nou ja, ik zou zeggen, de uitdaging is dus om B en C bij elkaar te brengen. Dus wij kunnen wel vormgeven, tegelijkertijd hebben we een land waar vrijheid van studiekeuze is en dat willen we meestal ook. Dus de hele uitdaging is te zorgen dat die individuele behoefte meer samenvalt met wat wij als maatschappij nodig hebben. En dat betekent inderdaad dat inspiratie en fascinatie een rol moet spelen. En ik wil graag aanhaken wat Wim Boomkamp zegt. Omdat, ondanks, we kunnen dikke nota schrijven dingen doen. Maar dat betekent dat ook in het basisonderwijs er iemand voor de klas staat die niet een lesbrief voordraagt. Waarin staat dat techniek belangrijk is. Maar iemand die voorleeft hoe dat mooi en interessant is. Die zijn band kan plakken. Ja, gewoon die inspiratie en uitdaging wil het beter neer te leggen. En het is grappig, allerlei onderzoek toont aan dat jonge kinderen absoluut van zichzelf gefascineerd zijn door wetenschap en techniek en proefjes. En dat ons huidige systeem dat er op een of andere manier langzaam uit weet te krijgen, behalve bij de diehards, zeg maar. Ja. En daar ligt, en ik denk ook, daar gaat natuurlijk ook een deel van ons programma over. Hoe herstellen we dat beeld? Hoe zorgen we dat dat enthousiasme dat er is blijft en dat het ook uitgestraald wordt door degene die daarbij betrokken zijn? Dan heeft het over de instroom, jonge kinderen. Bij de publicatie van Techniekpact kwam ook onderzoek naar buiten waar blijkt dat 50% van de mensen die een technische studie afmaken, later niet in de techniek werkzaam is. Dat lijkt me jammer. Ja, maar dan moet je volgens mij nog een keer... Oh, sorry. Ik hoor, ja, dan ga ik helemaal... Nee, waar het om gaat is natuurlijk dat deel van die mensen moeten inderdaad in een technische vak blijven.
Maar het is absoluut geen verlies voor BV Nederland als technici, hoogopgeleid, in andere domeinen terecht. In verbeteren en in de aansluiting op de arbeidsmarkt, maar het weglekeffect zit zowel in de overgang van studie naar beroep, als mensen die in de techniek werken en na 2 jaar alweer vertrekken. En hoe lossen we dat op? Hoe lossen we die 50%? Ja, maar een deel van die 50%, kijk naar jezelf, dat noemen ze crossovers tegenwoordig, die stappen even uit en die gaan naar de creatieve sector. En daar hebben ze ook technici nodig om uiteindelijk daar business te maken. Ja, maar dus dat betekent, als je die 50% weg laat lekken, dat betekent dat je blijft aan het begin van de pijplijn stop je erin en je raakt steeds 50% van je investering kwijt. Ja, daar moet je wel aan werken, maar als je kijkt naar de kunststoffen bijvoorbeeld, laatst was ik bij Polymer Science Park, daar werkt Deltion met Windesheim samen en ook de link naar Emmen. Daar hadden ze filmpjes zeg maar, voor nog onder de basisschool om zeg maar, dat meer, wat net gezegd werd, te verinnerlijken. Dat het vanzelfsprekend is dat je daarin verder gaat. Ik denk dat je dan ook het risico wat uitdampt dat men misschien naar wat anders springt. Nou, laat ik het zo zeggen. Shell had een beleid, een beloningsbeleid, dat mensen, die toponderzoekers van Shell, die gingen het management in als ze carrière wilden maken. Dat zijn ze niet heel goed in per se en ze vonden het niet leuk. Ze hebben een beloningsstructuur aangepast. Je kunt als topmanager, als toponderzoeker, kun je net zoveel verdienen als een topmanager. Dat bedoel ik. Dat is toch niet. We kunnen wel zeggen, het is niet ergens iemand weglekt, maar waarom zou je techniek niet meer waarderen? Nou ja, een van de projecten die we in dat kader doen is samen met bedrijven, en bedrijven zijn daar ook bijzonder in geïnteresseerd, te kijken naar het personeelsbeleid. Wat is het doorstroombeleid? Wat zijn de ontwikkelingsmogelijkheden? Niet richting managementfuncties, maar in de inhoud van het beroep. Omdat dat een van de. Wat houdt mensen vast? Wat houdt mensen vast? Daar doen we dus onderzoek naar, ook in het kader van het Center of Expertise, in het kader van de Techniekpact. Om te bewerkstelligen dat mensen gewoon in de beroepsgroep blijven. Oké. Okay. We gaan nog kijken naar de uitslag. Eens, het onderwijs richt zich primair op de behoeften van de student. En oneens, ja, we zijn 50-50. Ik ga nog één ding vragen aan u. Eén ding. En dan sluiten we deze paneldiscussie af. Stelling waarin bedrijven of andere instanties die erbij betrokken zijn, gezamenlijk investeren in een voortdurende, duurzame vorm waarin we zeg maar de techniek, de innovatieve dus kant en de menselijke weg. Kant... Dus niet alleen zolang de subsidie er is. Nee. Wat heeft u achtergelaten? Wat wilt u zien dat er is achtergelaten? Dat is heel aanmatig. Dat... Ja, nee, ja, feite... u bent een bestuurder, dan moet u toch iets? Ja, zeker. Dat die mismatch gewoon opgelost wordt. Dat jongeren zeg maar nu al gaan beginnen om over 5 jaar zeg maar een draaiend systeem te hebben. En dat uiteindelijk de opleiding door werkgevers, heel veel ook MKB's, die zich verbonden voelen daarmee en dus ook middelen daarvoor beschikbaar stellen, naast wat er vanuit de instellingen zelf komt, dat dat gewoon vanzelf gaat draaien. En dan zul je weer een nieuwe opgave hebben, want dan zien we weer een nieuw knelpunt, weer een nieuw, hopelijk een veel kleinere mismatch op onderdelen. Nou, daar zullen we dan als provincie weer bij plaatsen. Over een paar jaar gaat u alweer kijken naar de volgende horizon. Ja, vind ik wel. Je moet laartermijn horizon moet je steeds voor jou. Waar zou u trots op zijn als u wegloopt over 5 jaar, wegloopt tussen aanhalingstekens, en als u heeft gezien, dat hebben we gedaan? Nou, nee. Ik denk dat het heel goed zou zijn, en dat zit er ook in, dat we deze voorsprong gebruiken om een zeer gezochte partner en voorbeeld te zijn voor deze dingen. En dat wat er in Twente gebeurt ook weer onderdeel is van een groter netwerk waar men ons erbij betrekt, omdat wij weten hoe dit moet. Nederland. Dat u in Nederland kan laten... Denk vooral ook Europees. Hè? Ik bedoel, net over de grens ligt het land met de grootste maakindustrie van Europa. Duitsland. Dus in Twente zijn we zeer sensitief ook. Dat ligt ook in de buurt. En ik denk de toekomst die alleen nationaal denkt is een verloren toekomst. Dus wat u nu ontwikkelt, dat product, dat wordt die kennis, kunt u weer gaan exporteren. Dat zichtbaar is op de Europese kaart als een belangrijke manier hoe je dit probleem aanpakt. Oké, heren, dank u wel. We gaan weer naar een stem. Ouders hebben een verkeerd beeld van techniek. Kunt u dat iets toelichten? Oké. Dus het zijn niet alleen de jongeren zelf die gecoacht moeten worden. De ouders kunnen ook wel wat hulp gebruiken. Nog meer opmerkingen? Vragen? Nee, sinds we doen het allemaal digitaal, die interactiviteit. Maar u wordt wat praatschuw, dames en heren. Ja. Hier. Ik denk dat een goed voorbeeld ook moet volgen. Het panel heeft het net al een paar keer aangestipt. Je hebt gewoon gedreven onderwijzers nodig die het goed voorbeeld geven. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Oké, ik ga het heel even herhalen voor de rest van de... Goed voorbeeld doet goed volgen. Gedreven onderwijzers. Dat kan inspireren. Ja. Meer. Ja, als studenten
Je moet even zien, hè. Een betere opleiding is op zich ook moeilijker dan een alfa-opleiding. Dat moet ook gewoon vooral duidelijk gemaakt worden. En daarnaast, wat ik ga ik je even herhalen. Een beta-opleiding is moeilijker dan een alfa-opleiding. Het is gewoon lastiger. Het is lastig en dat moet je duidelijk, maar waarom moet je dat duidelijk? Schrik dat mensen niet af? Nou, dat hoeft niet af te schrikken, hè. Maar je moet ook duidelijk maken bijvoorbeeld dat techniek ook multidisciplinair is, hè. Want ik heb hier klasgenoten die fysica studeren of biologie en die zijn bezig met mechanica of die zijn bezig met nanotechnologie. Dus we doen veel meer. Persoonlijk bijvoorbeeld ben ik bezig meer met bedrijfskunde. Oké. Je moet duidelijk maken dat techniek multidisciplinair is. Dat je niet alleen in je hokje in je ivoren toren zit en dat er een verbinding is met de rest. Meetrekken. Veel jongere mensen kunnen op aanspreken. Oké, dankjewel. We gaan kijken naar de uitslag, dames en heren. Wat heeft u gestemd? Studenten hebben een beperkt beeld van de beroeps- en ontwikkelingsmogelijkheden. B heeft scoort het hoogste. Studenten hebben een gedateerd beeld van de technische beroepsomgeving. Ik hoorde laatst dat meisjes vooral niet kiezen voor techniek omdat ze met mensen willen werken. Kennelijk, als je voor de techniek kiest, ben je per definitie. Cathy van Tuyl. Goedemiddag allemaal. Ik wil graag beginnen met een filmpje. We hebben allerlei mooie woorden gehoord, maar als we het hebben over kinderen meer warm laten lopen voor techniek, laten we ze eerst zelf eens even aan het woord. Wat ik zo later zou willen worden, nou, dat weet ik nog eigenlijk niet eens. Maar het lijkt me wel leuk om een vliegtuig te bestuuren of zo. Of tandarts worden of zo. Gewoon een goede baan. En leuk moet die ook zijn. Ik ga bij de super NT werken. Ik denk dat ik dan bijvoorbeeld aan het dansen ben of zo. Of ik ben iets anders aan het doen, een ander beroep. Bijvoorbeeld kapster. Dat vind ik ook heel leuk. Ik vind het heel leuk om wat met haren te doen. En misschien word ik dan later wel kapster. Ik weet echt niet wat ik wil worden. Ik wil modeontwerpster worden. Of een hele goede danseres. Ik wil natuurlijk niet te dik worden. Een profvoetballer of een zakenman. Gewoon een roep van veel geld verdienen. Ik vind voetballen wel leuk, maar ik denk dat ik wel tandarts graag wil worden. Want dat is wel beter. Er kunnen drie dingen gebeuren. Piloot, tandarts of keeper. Maar ik denk dat keeper of piloot het wordt. Tandarts. Oké, aan deze kinderen was gevraagd, wat wil je later worden? En dan vragen we naar aspiraties, naar wensen, mooie toekomstbeelden. We krijgen dan verschillende uiteenlopende antwoorden. Sommige kinderen hebben ook wel eens nagedacht over wat wil ik later worden. Voor anderen is het echt een overgang. Van kinderen over beroepen, wat voor waarden ze daaraan hechten, wat voor voorkeuren ze ontwikkelen en hoe dat uiteindelijk studie en beroepskeuze beïnvloedt. Ik zal u iets vertellen over het onderzoek wat wij willen gaan doen. En wij zijn Juliette Walma van der Molen van de Universiteit van Twente en ik van Saxion. Het onderwerp van onderzoek is beroepsbeelden, ontwikkeling van beroepsbeelden en de invloed daarvan op keuzeprocessen en wel bij 9 tot 14-jarigen. Wat is daarover in de literatuur bekend? Het is vooral eerst een vooronderzoek. Wat is er bekend over de manier waarop beroepsbeelden zich ontwikkelen en wat voor invloed die hebben op studie en beroepskeuze? Achterliggende vraag is natuurlijk, hoe kunnen we nou ervoor zorgen dat voor de techniek, waar toch kinderen kennelijk een negatief beeld van hebben, hoe kunnen we nou voorkomen dat ze dat op jonge leeftijd al gaan uitsluiten? Het is al gezegd, jonge kinderen zijn leergierig, explorerend, hebben van nature belangstelling voor allerlei verschijnselen en onderzoek. En hoe komt het nou dat ze toch, zodra ze een jaar of 10, 12 zijn, denken, nou, het is leuk, maar niet voor mijn en mijn toekomst. Wat kunnen we ook doen om dat beeld bij te stellen? In welke fase zouden we dat het best kunnen doen? Daar gaat dit onderzoek over. De term beroepsbeelden omvat enerzijds kennis over beroepen, weten wat een beroep inhoudt, maar het gaat natuurlijk ook gepaard met een affectieve kleuring. Het jongetje wat denkt aan een vliegtuig besturen
Of misschien de keuze voor tandarts. Die kiest uiteindelijk voor dat wat avontuurlijker beroep van die piloot. Die vindt dat toch iets leuker. Dus zo zitten er ook affectieve kleuringen aan. En een derde aspect wat belangrijk is bij beroepsbeelden, is de vergelijking met wat voor eisen er vanuit een beroep gaat. Onder de noemer career development wordt dus onderzocht hoe kinderen die kennis over beroepen krijgen, hoe ze van daaruit ook hun voorkeuren ontwikkelen en hoe dat hun studieproces, het beroepskeuzeproces beïnvloedt. Al sinds de jaren 50 van de vorige eeuw weten we dat de kindertijd een hele belangrijk vormende tijd is als het gaat over het ontwikkelen van beroepsbeelden. Kijken we nou naar hele jonge kinderen, kleuters, onderbouw van de basisschool, en je vraagt die wat wil je later worden, dan beginnen ze vaak in termen van activiteit. Dus als het meisje wat vertelde, ja, ik wil wel kapster worden, iets met haren doen, lijkt mij wel leuk. He, dus dat in eerste instantie worden beroepen gekoppeld aan activiteiten die kinderen, nou ja, als pregnant in beeld hebben, behorend bij zo'n beroepsbeeld. Als dat meisje wat ouder zal worden en ze wil nog steeds kapster worden, dan zal ze misschien ook een ander aspect benoemen. Zoiets als met wisselende mensen contact te hebben. Nog weer wat later zal ze zich realiseren dat ze vooral niet allergisch moet zijn, omdat als je allergisch bent, je natuurlijk niet met al dat soort haarproducten kunt werken. Zal ze zich realiseren dat er aan zo'n beroep ook weer eisen zitten. Nou, naarmate kinderen ouder worden, worden ze zich ook bewust van wat voor waarde er aan beroepen kleven. Dus in sommige commerciële kringen zal het idee van ik wil ontwikkelingshulp gaan geven in arme landen zal misschien niet heel erg omarmd worden, waar dat in andere kringen wel gebeurt. Zaken als ga je geld verdienen met een baan of hou je vooral tijd over tussen, kun je mooie tijd verdelen over een baan en je gezin of je hobby's. Wil je vooral met je baan staan, schakel in het geheel. Maar daarnaast hebben we natuurlijk ook massamediale invloeden. De manier waarop beroepen worden neergezet. Ik heb nog even geturfd in de beelden die tot nu toe zijn langsgekomen vandaag vanmiddag over de techniek. Nou, ik kan u vertellen dat minder dan 10% van de mensen die in beeld waren een vrouw waren. He, dus dat zijn van die beelden die ook heel duidelijk de toon zetten van als je techniek wil gaan kiezen, dan is het misschien wel handig als je man bent. We hebben natuurlijk ook te maken met culturele invloeden. Nederland is van oudsher een handelsnatie. En techniek heeft hier een heel ander imago dan in Duitsland of in Frankrijk. En tenslotte hebben we hier natuurlijk ook heel sekse stereotype rolpatronen. In de zin dat de meeste vrouwen part-time werken en in zeer sekse stereotype beroepen zoals zorg en onderwijs. En dat zijn invloeden die niet zo makkelijk te veranderen zijn. Daar moeten we ons bewust van zijn. Nou, waarom richten wij ons nou op die 9 tot 14-jarigen en niet bijvoorbeeld op 15 tot 18-jarigen? Nou, eigenlijk is het net al even genoemd. Als we ons richten op 15 tot 18-jarigen, dan hebben die hun profielkeuze al gedaan. Dan zijn we eigenlijk te laat. Waarom niet eerder? Waarom niet de groep 2 tot 8 bijvoorbeeld? Nou, daarvan weten we dat kinderen dan toch een behoorlijk instabiele aspiratie en verwachting hebben. En dat ze eigenlijk vaak ook nog te weinig weten van het werkveld van beroepen om duidelijke keuzes te kunnen maken die echt voorspellende waarde hebben. Ik zei het al eerder, heel jonge kinderen hebben wel ideeën over wat ze willen gaan worden. Vragen het aan iets meer te weten te kunnen komen over het werkveld wat er aan een beroep verbonden is. En vanaf een jaar of 12 tot 14 gaan kinderen zich ook bewust worden van bepaalde negatieve aspecten die kleven aan beroepen, zoals roosters of werkdruk. Ook komen in deze fase selectie en keuzemomenten steeds dichterbij.
Vanaf de bovenbouw in het basisonderwijs, in Nederland doen we dat heel vroeg, selecteren we kinderen naar niveaus voor het vervolgonderwijs. En daarmee worden bepaalde beroepen buitengesloten of komen ze in zicht. Kijken we naar de onderbouw in het voortgezet onderwijs, dan zien we dat daar die profielkeuze wel een heel belangrijk moment is als we het hebben over keuze voor beta of techniek. Een foute keuze maakt dan dat je later nog heel moeilijk kan switchen. Als er zowel thuis als in de samenleving als in het onderwijs over techniek gesproken wordt als iets onaantrekkelijks of iets heel ingewikkelds, complex, zoals hier net al werd aangegeven, dan kan daar een BNN-serie als proefkonijnen natuurlijk niet tegenop werken. Ik weet niet of u wel eens naar die serie heeft gekeken. Dat is een humoristische, laagdrempelige serie over onderzoeken en techniek. En helaas met twee mannelijke presentatoren, maar desalniettemin toch een... Desalniettemin toch een poging om vanuit de samenleving die beelden wat te corrigeren. Dat techniek alleen maar iets heel droogs is en alleen maar voor nerds. Nou, wij kiezen voor die 9 tot 14-jarigen. Omdat in deze fase kinderen een beter beeld krijgen van... gebaseerd is op het tweedimensionale model van Prediger. Waarbij ideeën tegenover... feiten worden gesteld en zaken tegenover mensen. Holland heeft dat model verder uitgewerkt in de vorm van een zogenaamd RIASEC-model, waarbij de R staat voor realistic, realistische beroepen, de I voor investigative, onderzoekende beroepen, de A voor artistic, artistische, creatieve beroepen, social, enterprising wil zeggen ondernemende beroepen en conventionele beroepen. Dit is een buitengewoon vaak gebruikt model als we het hebben over voorkeuren van adolescenten en volwassenen in hun carrièreontwikkeling. Dit model is echter, daarvan is gebleken dat het niet op dezelfde manier werkt bij jonge kinderen. En dat heeft natuurlijk alles te maken met hun toch gebrekkige kennis van beroepen waar ze uit moeten kiezen. En... ook omdat ze nog helemaal niet kunnen nagaan hoe ze zelf of ze zelf voldoende capaciteiten voor beroepen hebben. Dus dat vraagt dat we in het onderzoek bij 9 tot 14-jarigen uiteindelijk ook hele goede instrumenten kiezen. En we hopen in ons literatuuronderzoek daar ook een stap verder mee te komen. Nou, ik heb al gezegd, het is van belang te weten hoe beroepsbeelden ontstaan voordat er heel belangrijke keuzemomenten in het onderwijs er zijn. Wat wij in ons literatuuronderzoek zullen gaan proberen te doen, is dit raamwerk te vullen. De drie componenten van beroepsbeelden ziet u daar, de cognitieve, de affectieve component en de controlecomponent. En... dit is een beredeneerd actiemodel en een veel gebruikte, omdat je weet dat je daarmee straks ook een bepaald beroep kunt uitoefenen. Gedragsintenties zijn vervolgens weer van invloed op keuzeprocessen. En die keuzeprocessen die spelen zich niet alleen af in het onderwijs. Kinderen, zeker boven de 12, die gaan de wereld verkennen. Die doen kleine klusjes, of het nou banden plakken is. En die komen erachter of ze iets met hun handen kunnen, of ze iets kunnen maken, of ze iets kunnen verzinnen. Dus dat is ruimer dan alleen het onderwijs. Nou, dat raamwerk dat zal getoetst worden in de Nederlandse context, die toch wellicht ook wat afwijkt van... de internationale context als het gaat over techniek en over vrouwen in techniek. Over een jaar hopen we met deze studie een beeld te kunnen schetsen van hoe die beroepsbeelden van kinderen tussen de 9 en de 14 jaar gerelateerd zijn aan keuzeprocessen, in het bijzonder ten aanzien van beta en techniek. Een belangrijke vraag is natuurlijk hoe kunnen we dat soort beelden beïnvloeden? En is die fase van 9 tot 14 een krachtige periode waarin we ook echt effectief kinderen op een ander spoor kunnen krijgen?
Een eerste indruk vanuit de literatuur laat zien dat alleen maar insteken op het onderwijs of alleen maar insteken op massamedia, dat dat waarschijnlijk een te weinig krachtige prikkel is. En dat we het nodig hebben dat echt de invloedsbronnen gezamenlijk optrekken. Dus zowel ouders als onderwijs als massamedia. Ik dank u voor uw belangstelling. Ik vroeg me af, zijn er ook programma's om ervoor te zorgen dat er meer mannen de zorg ingaan? Ik vraag het, omdat kennelijk is het heel belangrijk dat vrouwen techniek gaan studeren. De vraag van moeten mannen ook meer mannen naar de zorg? In de literatuur kwam ik de opmerking tegen dat meer vrouwen naar techniek misschien wel makkelijker is dan meer mannen naar de zorg te krijgen. Want wat we zien in de samenleving is dat met de emancipatiegolf vrouwen inderdaad vaker toch weliswaar mondjesmaat voor technische studies kiezen, nog niet voor technische beroepen, maar dat het omgekeerd, dat de seksstereotype gedachten bij mannen nog veel persistenter en veel moeilijker zou je veranderen. Zou dat je juist zijn. Meer werk voor van moet gaan maken om dat aan te pakken? Ja, en dan wordt er dus gezegd dat de vrouwen naar techniek, dat dat eigenlijk een relatief simpele opgave is in verhouding tot mannen naar de zorg. Stel, ik heb een bepaald vast bedrag, dan ziet u dus een krachtige werking uitgaan van meisjes verleiden om de techniek in te gaan, dan datzelfde bedrag in te zetten op de jongens die nu niet techniek kiezen, maar op het kantelpunt zitten. Nou, ik denk dat het ook heel belangrijk is dat er een studie en werkomgeving komt waar vrouwen zich in thuis voelen. En dat daarvan weten we dat als er wat meer vrouwen op de werkvloer aanwezig zijn, dat dat anderen weer over de drempel helpt om voor zo'n gebied te kiezen. Oké. Laten we even kijken of hier iets tussen staat. Waar kinderen sneller kennis laten maken met techniek door voorbeeldrollen zoals docenten. Nou. Ja, dat is een belangrijke, maar vergeet vooral de ouders niet. De ouders die net al werden genoemd, dat is inderdaad een hele belangrijke. Oké, bedankt. We gaan naar de volgende stemvraag, dames en heren. Het MKB sluit goed aan bij de grotere high-tech bedrijven in Oost-Nederland. A, 45%. Oh, u kunt nog stemmen, dames en heren. U kunt als u denkt, weet u wat? Ik zet hem nog 30 seconden open. Dan ben ik heel benieuwd wat er gaat gebeuren. Oh, dit is live. Dit is vette shit, man. Techniek. Hoe mooi is dit? Oh, we zijn nu stabiel. 44%. Ik geloof dat het toch A blijft. Ik kom wel een puntje hem vast moet zetten, want anders dan kan ik niet gaan afsluiten. Oh jee. Nou, ik durf wel te zeggen dat A de winnaar is. En grote bedrijven nodigen het MKB niet uit om innovaties samen te realiseren. Staat niet bij of dat ook nodig is. Is dat nodig, dames en heren? Moeten grote bedrijven het MKB uitnodigen om samen innovaties te realiseren? Het gebeurt. Ja, mensen zeggen van niet. De mensen weten niet hoe het zit. Dat is mooi. Kijk, fijn dat u mij een bruggetje geeft, want u gaat nu een presentatie geven samen met uw twee collega's. We krijgen een presentatie, dames en heren. Margie Top, lector kunststoftechnologie bij Windesheim. René Heideman, lector nanotechnology bij Saxion. En Gregor Loete, lector nanotechnology bij Saxion. Dames en heren, geef ze een warm applaus. We hadden bedacht dat in onze app stond tussen toen en later, ook wel toekomst genoemd, heb ik gehoord en nou begrepen als Duitse. Dat is dus toekomst. En de toekomst moeten we nu met z'n allen gaan vormen. De vraag is alleen, hoe doen we dat? Ik heb hier vandaag een paar negatieve dingen gehoord, maar wij drie willen toch samen wat voor de toekomst doen. En als ik het daarover heb, wat hebben we door de streep getrokken? Ja? Mijn vader was metselaar. Mijn moeder was vroeg overleden en ik toen, daar heb je wetenschap, dat is geweldig. En dan kijk ik weer naar Twente en ik ben zelfs 10 jaar weg geweest uit dit land. En ik weet dat René daar net zo ervaart en jij bent getrouwd met een Britte, dus daar ervaar je dat ook op een andere manier. Maar als ik eerlijk ben, Twente, daar denk ik nog altijd van een beetje katten uit de boom kijken. En de wijze man komt niet altijd uit het oosten. Maar wij hebben toch wel heel vaak hier de mogelijkheid
toch niet alleen maar goede dingen te doen, maar daarover ook te spreken. Weet u nog, René, we waren daar een tijdje geleden bij zo'n aftrap en daar was een meneer, een bedrijfsleider, die is gevraagd worden: hoeveel mensen hebben jullie nu in dienst? Ja, 600. En wat hebben jullie voor het komende jaar voor grote plannen? Ach ja, dat valt nog wel mee hoor. Maar misschien verdubbeling van de mensen en misschien verdubbeling van de winst. Maar ach ja, we zullen wel zien. Nou, dat is Twente. Heel bescheiden, maar ga in godsnaam daarover spreken. Ga wat doen en ga wat leuks daaruit doen. En dat is iets wat ik hier echt mis. Maar jullie hebben maar zeker een totaal andere idee over. Vertel eens. Nou, ik heb er eigenlijk hetzelfde idee over. Als ik dan kijk naar de vorige presentatie, dan denk ik dat er heel veel waars in zit. Maar het is niet de eenduidige waarheid. Mijn eigen carrière is begonnen door een zeer innemende leraar natuurkunde op de middelbare school, de heer Middelink. Veel van jullie kennen waarschijnlijk de heer Middelink wel. Hij is de auteur van natuurkundeboeken op middelbare scholen. Man was compleet gestoord, maar was wel dermate inspirerend dat heel veel mensen uit onze klas gewoon natuurkunde zijn gaan studeren. Ik deed het overigens na mijn 14e jaar, die keuze, dus ook daar zijn nog mogelijkheden gewoon. En als je dan kijkt naar de overweging van die kleine kinderen in jouw voorbeeld, dan zie je dat veel van de jongens kiezen voor beroepen waar je denkt veel geld te kunnen verdienen. Piloot, tandarts, wie wil nou tandarts worden? Dat is niet omdat je het zo leuk vindt normaal gesproken, maar omdat je denkt dat je veel geld kunt verdienen. Meisjes daarentegen kiezen vaker voor beroepen waar ze denken dat ze blij mee kunnen worden. Kapper. Iemand die met paarden aan de gang wil, dat soort zaken. Dus er zijn heel veel mogelijkheden om die mening bij te kunnen gaan sturen. Maar uiteindelijk denk ik dat de voornaamste mogelijkheid, de voornaamste sturing komt door het feit waar je geboren bent. In Duitsland is... En ik had daar net zo'n belevenis, een beeld wat bij mij omhoog kwam. Jullie kennen Mesa Plus Instituut. Zijn we trots op dat we dat hier in de regio hebben. En in de toekomst hoop ik dat we hier Nanotech Valley worden. Dat we net zo bekend hebben als... Silicon Valley is hier de Nanotech Valley samen met Münster natuurlijk, want dat hoort erbij. Maar als je het goed bekijkt, daar is een tijdje geleden, Marie en René, dat was voor mij een heel inspirerend moment, waar ik dacht van, dat bestaat toch niet. Daar was een juffrouw, mag je dat zeggen, juffrouw in Nederland, een juffrouw met hun kleine kinderen, was gewoon weer daar bij Mesa Plus. En dat zei, wenn ein paar kinderen waren natuurlijk zo aardig als ik vroeger, en dat zei ze op het hele moment van, hey, houden jullie daar achter wel even de mond? Want als jullie nu niet aardig zijn, komen jullie in de toekomst hier te werken. Wat een straf! Ja, daar kun je wel om lachen, maar Duitsers hebben helemaal geen zin voor humor, dat even vooraf. Maar als je het echt daarover hebt, dat is toch diep treurig dat het beeld overgedragen wordt van dat dat een straf is om in de techniek te gaan werken. Dus daar moeten we toch heel hard aan werken. Daarom vind ik goed dat Wim Boomkamp bijvoorbeeld toen zei van, hey, we moeten dat heel vroeg beginnen en we moeten het leuk maken dat er techniek en geïnspireerd wordt en dat dat bij jongere mensen is. Maar ik geloof, we gaan bijna over de tijd heen. Moeten we beginnen met ons voordracht, want we zijn alleen maar aan het inspringen naar wat we hier gezien hebben. Klopt dat? Ja. Groene knopje moeten we drukken. Zullen we beginnen? Ja, we hebben het genoemd toegepaste high-tech onderzoek in Oost-Nederland en maatschappelijke relevantie en verantwoording. Misschien een belangrijk moment daarover na te denken. Vroeger was het altijd zo dat wij als techneuten ergens in IFO en Toren wat bedachten en dan moeten de mensen het maar waar mee doen. Maar in feite, wij gaan als techneuten op de maatschappij toe en de maatschappij op ons. En inmiddels is het één. Onze maatschappij is techniek. Ik heb het niet over industrie, ik heb het over techniek. En als we niet een positief gevoel hebben bij techniek, dat techniek iets is van ons, dan rennen we het niet. Dan hoeven we ook niet te investeren. Dan hoeven we ook in de Rietkerk niet te vragen naar meer geld. Want dan is het gewoon weer verspeeld. Als wij het niet... Het is binnen ons lectoraat, ik heb een lectoraat waar 9 verschillende docenten, of met 8 verschillende type docenten in zitten. En één daarvan is een docent civiel techniek. En dit zijn de projecten die hij toegekend heeft gekregen. En waar wij gewoon vreselijk blij zijn dat we die mogen gaan draaien. Nou, in dit geval gaat het om een uitzettingsvrije of arme brug. En dan denken jullie misschien allemaal, wat is daar nou zo speciaal aan? Als je denkt dat de nieuwe brug die er over de IJssel is gebouwd, die moet meer dan een meter kunnen uitzetten. Hè? Die moet meer dan een meter krimp en uitzetting kunnen opvangen. En als je dat soort dingen dan even bedenkt wat dat dan betekent voor de constructie van die brug. Nou, dat heeft natuurlijk verstrekkende gevolgen. En hoe groter je brug wordt, hoe groter dat soort effecten natuurlijk zijn. Nou, en in dit geval gaan we dus met studenten werken aan een project waarin we proberen om die bruggen zo min mogelijk te laten uitzetten en krimpen. En waardoor we dan een heel andere constructie kunnen toepassen, wat dan op zich alweer voordelen kan geven. Niet alleen in onderhoud, maar ook hopelijk dat het goedkoper kan.
En dat is, ja, wij vinden het een vreselijk spannend project. En daar gaan wij in september mee van start. Nou, het tweede project, weer van die docent civiel techniek, weer over bruggen. Het gaat erom dat in dit geval onder bruggen, en nou ben ik natuurlijk zelf geen civiel ingenieur, dus ik hoop dat ik het niet verkeerd zeg. Er zitten vaak rubberen oplegblokken en daar staan beneden staan allemaal wat plaatjes van wat dat soort dingen dan zijn. Op dit moment zijn ze allemaal van metaal met rubber en wij denken dat dat met composiet anders en hopelijk beter kan. En dan zou je misschien beter corrosiebestendigheid hebben. Dan zou je misschien aan onderhoud minder geld en tijd kwijt kunnen zijn. Dan heb je ook minder verkeershinder in dat opzicht. En dat is technologie nog op. Want hiervan kan veel beter met nanotechnologie. En het grappige zal zijn dat men hier dus echt relatief snel tastbaar kan maken. Ach, dat is Enschede, dat is nanotechnologie. Ah ja, dat is het e-mobiel met die en die mogelijkheden. Ik wil dat het geleefd wordt, dat mensen het zien. Dat we daar staan waar de mensen staan. Daarom dit als een van de modellen. Het andere is kankeronderzoek, daar kom ik in feite vandaan. Ik heb 2 keer de fout gedaan in mijn leven om te promoveren. Dus de tweede keer als... Maak je dezelfde fout, Kerk, hoor. Techniek is leuk. Techniek is prachtig. Techniek is en het leuke is, de tweede keer ben ik toxicoloog geworden. En we hebben toen wat gevonden dat we... Ja, als iemand een grote tumor heeft, dan kan hij meestal niet meer geholpen worden. Want de tumor is binnen gewoon resistent tegen chemotherapeutica. Maar we hebben mogelijkheid met magnetische deeltjes, nanodeeltjes, die we speciaal aan de oppervlakte functionaliseren. Je hebt daaraan meegewerkt in het begin. En nou, dan, daar kunnen we gewoon mensen nu helpen. En er worden dagelijks al mensen geholpen. Ik ben er trots op dat er in Düsseldorf elke dag kinderen overleven of hun leven verlengd krijgen. Daardoor dat we ooit aan zoiets gedacht hebben. En dat willen we gewoon weer verder bedrijven. Dan hebben we lab-on-a-chip technologie. Dat sluit goed aan bij dat wat René doet. Wij doen het alleen dan met low-cost-chips. Hij doet de high-end variante. En samen proberen we daar ja, het zo goedkoop mogelijk te maken en het interface dan duur te houden. En nou, daardoor dus alles wat aan techniek aan de ene kant staat, duur te houden. En aan de andere kant de weggooi-chip gewoon weer uit een rubbermateriaalachtig maken, siliconen. Dan hebben we het sick-building-syndroom. Mensen worden ziek vandaag in huizen. Door heel veel redenen. Daar hoor ik altijd de redenen van, het zijn wel chemische dingen, uitgassing, en dat zijn ook andere redenen. Maar over de nanotechnologie, en ik ben toxicoloog, denkt daar niet zo vaak iemand na. Het zou leuk zijn om deze dingen te combineren, dat je namelijk de deeltjes en zoiets meeneemt. En dat laatste voorbeeld is gewoon besmetting en oppervlakte. Ik draai om heel bewust om, dat ik jou niet zie. De besmetting is het laatste. We hebben een filmpje op het eind, mag dat nog? Aanjagen. En doet u alstublieft het uwe. Door aan uw geldgevers duidelijk te maken dat de boom van de kennis geen vruchten draagt als de wortels droog staan. Dan bedenken wij dat als niemand de vruchten van de boom der kennis plukt, er ook niemand is om die wortels water te geven. Samen komen we er wel. Ik dank u voor uw aandacht. Dames en heren, Vincent Iku. Toen ik afstudeerde stond ik in de werkplaats van mijn faculteit, industrieel ontwerpen, mijn model te bouwen. En naast mij stond een jongen aan een stoel te schroeven. Ik zeg, wat ben je aan het doen? Hij zegt, wij gaan een zonnewagen bouwen en we gaan meedoen aan een race voor zonnewagens. Dat was de Nuna 1. En ze wonnen. Omdat hij een film zag. Race the Sun. Ik had diezelfde film gezien. Hij dacht, ik wil die wagen bouwen. Ze zijn naar het bestuur gegaan van de universiteit en zeiden, heeft u geld voor ons? Nee. Eerst resultaten en dan het geld. Maar dit was wel één jongen die een heel team om zich heen verzameld. En ze hebben 5 keer die race gewonnen. Later kwam het geld. Maar eerst was er die jongen. Mijn vader woont nog in Den Helder. Ik kom daar zelf vandaan. En mijn vader verkoopt Den Helder altijd. En u denkt nu Den Helder, daar kom ik alleen maar doorheen op weg naar Texel. Dat klopt. Maar het heeft hele mooie dingen. Maar als je Den Helder gaat verkopen alsof het Amsterdam is, dan werkt het niet. Je moet Den Helder verkopen alsof het Den Helder is. En geloof me, dan wilt u er een vakantie doorbrengen. Geef mij 5 minuten straks met u en u wilt erheen. Doe niet alsof techniek niet techniek is. En denk aan het individu. We hebben een prachtig, mooi programma hier vandaag gepresenteerd zien worden. Over onderwijs. Over praktijkgericht onderzoek. En ik vind het prachtig dat Nederland grote ambities uitspreekt. Dat Overijssel grote ambities uitspreekt en daar geld bij doen. Maar het gaat ook